In Roermond is het nieuwe coalitieakkoord voor de periode 2026-2030 gepresenteerd. Tijdens de bijeenkomst gaf formateur Dirk Fransen een toelichting op het proces en de inhoud van het akkoord. Het akkoord vormt de basis voor het gemeentebestuur van Roermond in de komende jaren. Roermond Nieuws was aanwezig bij de presentatie en maakte de beelden van het persmoment. Er een aantal grote ruimtelijke opgaves centraal staan. Onder andere het versnellen van woningbouw, het versnellen van ruimtelijke ontwikkelingen in de hele stad. En daar waar ik zeg hele stad, ik zeg dat in het begin alvast maar een keer, want anders krijg ik direct schriftelijke vragen van Democraten Zwalmen. Grapje. Daar waar, en dat staat ook in de inleiding, daar waar wij spreken over stad of Roermond of gemeente, bedoelen wij alle wijken, kernen in onze hele gemeente. Alleen als je dat op elke pagina moet opschrijven, dan redden wij het niet met 40 pagina's. Ons akkoord is 40 pagina's en ik heb gisteren begrepen dat Horst aan de Maas daar 120 pagina's voor nodig heeft. Dus waarschijnlijk hebben die dat of heel vaak opgeschreven of heel veel foto's gebruikt. Het Rijk moet eindelijk eens over de brug komen met een gedegen structurele financiering richting de gemeente. Dus dat gaat niet alleen voor Roermond, maar dat gaat over de 342 gemeenten van Nederland. En zolang als dat niet fatsoenlijk geregeld is op structurele basis, zullen wij altijd dat zinnetje moeten uitspreken. Wij houden onze lasten zo laag als mogelijk, tenzij het niet anders kan. En voor de overige informatie, ik zou zeggen, op het moment dat dat filmpje van gisteren erop komt, kijk dat nog maar eens na. En dat willen wij omdat daarbij de inzet is om het belastingniveau uiteraard zo laag als mogelijk te houden. En zodat het ook voorspelbaar is, zodat inwoners en ondernemers weten waar ze aan toe zijn. En ik zou zeggen, wij gaan aan de slag voor het Roermond van morgen. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw en kampeerwinkel Roermond.